Wat doe je toen nou met de hoen? Ik leer ze zwemmen. 1 keer in de week, soms 2 keer in de week, maar soms 1 keer in de 4 weken. Dat hangt er vanaf van nou ja, wat die hond had. En, ja, het is echt therapiebasis komen de meeste honden hier. Dit is favoriet voor de meeste honden. Het flesje noemen we dat. Echt nou, het varken wat hun had. Deze is ik wel hartstikke leuk vinden sommigen, omdat ze makkelijk in de bek liggen van de touwtjes. Even zien, ja? Kom even. Draai, los. Dit is ik wel soepel, lekker zacht in de bek, dus dat vinden honden ik helemaal mooi. Nou, en nou ja, echt, we hadden echt van alles. 1, 2. Ah, shoot. Nou, dat helpt ook niet. Toma, zoek. Die. Ja, vast. Lekker warm, hè? Hey, lekker warm. Oh, sorry, schat. Afvoelen, hè? Nee? Heb je wat lekkers in de bek? Heb je wat lekkers in de bek? Nou, weet je wat we doen? We doen een heel klein beetje shampoo bij je in.